Ja, het gaat zelfs over de allereerste stoomtrein die door Nederland reed. Amsterdam, halfweg Haarlem? Ja, in die buurt. Ja, dat klopt wel. En die heet Bello, en zo heet het nummer ook. Maar ik ben het weer. Het is eigenlijk een ouder nummer van mij. Maar ik ga het alweer in mijn nieuwe programma doen. Omdat er is ook een trein naar mij vernoemd. De Harry Saxioni? Ja, die heet, ja, Harry Saxioni. Ik wist ook van niks. Maar ik hoop elektrisch, of is het een oude stoomboom? Nee, het is een echte. Het is van Arriva. Tussen Doetinchem en Gorkum of zo. Weet je, die hele traject. En daar staat mijn naam op. Fantastisch. En toen ik dat hoorde, blijkbaar door het publiek gekozen. Ik heb geen idee hoe het tot stand is gekomen. En toen dacht ik, oh, ik heb zelf ook nog een nummer over een trein. Dus dat ga ik doen. Maar er zit wel iets apart. Ten eerste ga ik het op de slide. Slide is. Ja, om je pink zit een metalen kolommetje. Ja, ja. En dat, daar ga ik dan zometeen de hoofdmelodie mee spelen. En met mijn rechterhand die andere partijen. Maar er zit wel een. In het middendeel. Ik zal even uitleggen waarom. Er zit een middendeel in. En dan lijkt het of het afgelopen is. Maar dan ga ik praten. Okay. Maar dan met de slide. Nou, ja, moet je horen. Het was namelijk zo dat Bello, dat reed over toentertijd. Het was een vrij kort traject, maar het ging over boeren hun land. En die boeren dachten op een gegeven moment, hey, ik wil eigenlijk ook wel eens met de trein. Maar die hadden geen zin om naar het eerstvolgende station helemaal te gaan rijden. Dus die hielden op hun eigen land, hielden ze die trein aan. En die trein stopte er ook. En dat gaf dan ruzies in de coupés. Want iedereen dacht, ja, iedereen kwam te laat op zijn plaats van bestemming aan. En die discussie, zo'n discussietje, dat probeer ik te verbeelden in het middendeel. Dus denk nog niet dat het al afgelopen is. Nee, oké, dan gaan we nog niet applaudisseren. Harry Saxioni, live in Langs de Lijn en Omstreken.
een sprookje vertellen met je gitaar. Ik vind het knap. Dankjewel, Harry. Zometeen meer van jou. NPO Radio 1.